Saskia. Wij hebben iets voor je Saskia gemaakt omdat je het weggaat. Wat lief zeg. Voor de band is dit de laatste schooldag voor de zomervakantie. Maar voor de twee juffen is dit de allerlaatste schooldag eer. En dat is toch zo gek. Beetje emotioneel moet ik eerlijk zeggen. Na zoveel jaar dan toch stoppen. Ik heb nou nog het gevoel, we gaan allemaal op vakantie. Ik denk dat de klap pas komt 23 augustus als iedereen weer begint. 40 jaar lang hadden juffen alle hurgeriepsters in de klasse hand. Altijd mooi elkaar. In die tijd moest je nog samen moest je in het dorp wonen. Dus we kwamen bij elkaar in de straten wonen. Onze mannen werden vrienden en wij werden vriendinnen. En ja, zo is het gegaan. We waren gewoon hele goede duopartners. En dezelfde kijk op kinderen. En ja, het klikt gewoon. Nou had dat dus op. Nooit meer de squalband skommelje, nooit meer de grutte verhaal nog jaren. Maar er is ook één ding dat de juffen absoluut net missen zullen. Ik zal niet missen dat ik 's morgens zo vroeg op hoef te staan om 6 uur. Inderdaad, niet meer 6 uur op. Dat is ook wel lekker. Gelukkig worden de vrouwen net vergeten. Haar namen binnen voor eeuwigen op het plein.